kikkers en welkom weer op de gloednieuwe vlog. Mijn naam is Jeroen Remers. Ik ben mij aan het klaarmaken om gaan te werken. Ja, het is weer een werkersdag geworden en ik heb gisteren nog niks gefrituurd gegeten. Voilà. Dan weten jullie dat ook al. Dus maandag kunnen jullie al doorschrappen. Nee, geen frituurd eten. Hoi! Ik kan toch nog wel gauw even een glaasje melk drinken. Elke ochtend een glaasje melk kan deugd doen. Wat ga ik jullie even zetten? Hier zo. Voilà. Ja, ja. Ik heb een goede nacht gehad. Rustige nacht. Trek in slaap kunnen geraken, dat is heel goed. Ik ga nog even een fles melk bijhalen. Ja, ik heb echt een hele rustige nacht gehad. Oeps, sorry. En ze biedt reed ik dan door naar Q8 voor mijn broodje. Ja, jullie zeggen het is toch dinsdag, dan heb ik toch sandwiches. Nee. Want ik ben gisteren niet gaan werken. Hè. Kan weer doen. Melk terug in de koelkast zetten. Dan ga je toch ook even in een keer de Listerineke nog nemen. Voilà. Dat zal wel ongeveer 30 seconden geweest zijn. Normaal gezien staat het dan er ook op dat je 30 minuten dan niks meer mag eten. Hier, gebruik 2 maal per dag na tanden poetsen. Dat heb ik juist gedaan, tanden gepoetst. In een glaspoel. Gedurende in 30 seconden en dan spuwen. Ja. Er staat niet bij hoe lang dat je dan achterzijde. Zit daar dan al een boosje bij? Nee. Voilà. Maar ik ga dus wel eens vertrekken naar mijn werk toe. Want ik blijf treuzelen. Maar dat is niet de bedoeling. Dus GSM. GSM heb ik. Check. Portefeuille check. Oké. Vanguard. Dat is het belangrijkste nu. Ja, check. Voilà. Ik zie jullie allemaal straks eens terug, hè. Oeh. Dat is wel frisjes. Dus ik ga even wat doorzetten. Go, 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 go. Ah ja, ik moet nog mijn dingen vinden. Mijn rugzak. Die zal ik ook wel druk vinden. Ja, mijn Nautica staat weer op. Op de parking, dat is goed. Liggens, ik begin het te leren, hè, mensen. Vandaar dat het hier ook wordt gebouwd. Hier langs mij. Hup. Mijn boeleke staat er nog mooi. Voilà. Ben goed door aan het wandelen. En zelfs met mijn globbegym klakkers kan al aan. Dus ben ik al helemaal uitgedost. Even kijken hier. Niks. Ah, ik zie hem al liggen. Dat is al goed. Ligt aan mijn kant. Dan.
naar de gebouwkant. Dan weer rustasje pakken. Valassa. En dan maar gaan zitten. En vertrekken. Ik zie jullie allemaal straks terug. Yo. Ik ga een hele korte fragment maken. Ik ben aankomen bij de Panos. Hier in Sint-Truiden. Ik ga mijn broodje halen en dan ben ik al terug door. Yo. Hoi kijkers. Ja, ik en Bea hebben hier juist weer al wat Rummy Cup gespeeld, zoals gewoonlijk. En opgeruimd. En zij heeft opgeruimd. Jawel, dames en heren. Schoot het goed? Zij heeft opgeruimd. Valassa. Ik ga haar daar nu naar huis doen, want het is nu al 8:45. En normaal gezien was het om 9:00 voorzien dat ik haar naar huis ging doen. Maar ze is toch nog gauw een kwartiertje er toch nog onderuit gemuist. Bijna 20 minuten. Dus ja, dat mag ook wel eens. En dan nog by the way. Kom allemaal naar 666 LAN Party. Alle informatie vind je op www.zuikotv.be. Klik op de 666-LAN post. En daar ziet je ook een link in staan. In die, ofwel klik je gewoon op de logo en bezat je via die link de logo. Klik op de logo en bezat je via daar de tickets. De 20, als je er 20 hebt gekocht, dus die erop hebben geklikt, die maken dan nog eens opnieuw kans op een tweede ticket. Echt waar, een tweede ticket. En die moet je dan integraal weggeven, alstublieft. Wat zei je dan? Dat je die mocht integraal mocht weggeven. Mijne? Nee. Ik snap het niet wat je bedoelt. Ah, dus ja, kijk, als bepaalde mensen via die link wat op mijn website staat of op de logo klikt, ja, van de LAN Party. Ja. Daar zit zo'n ratlink in. Ja. Dus dan komt die naam, bijvoorbeeld als die dan een ticket heeft gekocht, in die rat te staan. En als er 20 tickets zijn verkocht, gaat die rat beginnen te draaien. En kies hij dan zo ene winnaar uit. En die winnaar mag dan, krijgt in een tweede ticket toegekend die hij of zij of X mag weg... gratis. Ja, dus mag weggeven aan een vriend of een clangenoot. Ja, ik heb twee gratis. Nee, in het tweede gratis ticket. Oké. Okay. De tweede is een gratis. Ja, de tweede is dan gratis, hè? Niet de eerste. Oké. Voor de duidelijkheid. Waar is je gsm, schat? Ah ja, waar is mijn gsm? Daar is mijn gsm. Dan ga ik hier ook wel nog iets afzetten. Wat? Wat? De verwarming. De verwarming. En dan als je nog alle lichten uit doen. Dan pak je nog eens. Ik ga toch gewoon die melk nog gauw in de koelkast zetten. Ik zou het wel doen. Ah. Ik heb het aan mij gekregen. Oké. Okay. En ik zal het sluiten. Oké. Voilà, dan ga ik al naar de gang toe. En hier hangt die geur nog altijd die ik niet graag ruik. Oei. De noodverlichting is aan. Ai, ai, ai. Wat houdt dat in? Ja. Oké. Dan pak ik mijn gsm er even erbij. Dan unlock ik die. Ja, ik moet nooit wachten op haar. Lichten uit. Sorry, het lijkt erop dat de eetkamer nu niet beschikbaar is. Ja, daar is één lamp kapot. Ben ik nog eerder onder of is zij eerder onder? Nee, ik ben eerder onder. Want dat is gezonder wat ik zie. Dat is ook weer waar. En het is nog goed buiten, vind ik. Dat is wel waar. Wat ik nog vandaag nog niet heb gedaan, is de briefbus gekeken. Nee. Nee, zeker. Ik van alles weer al in. Wacht. Ja, ik ga ook in de noot kijken. Dat mag erin blijven liggen. Ja.
Dus ik ga eens even in de auto kijken. Ja. Momenteel geen betaling. Geen betaling. Dat is al goed. Oh. Naar Ginder toe. Naar het gebouw waar ze aan het maken zijn. Dus weg van de appartement. Spiegelkant. Spiegelkant. Kunt je ook zeggen, ja. Die probleem heb ik ook altijd. Het gaatje vinden. De gemeenkant ook open dan? Ja. En de kant van de achter. Oké. Voilà, ik ga jullie nu even laten. Ik ga eens kijken wat voor post dat het is. En dan ga ik Bea naar huis doen. Tot later. Ik voel het goed nog ooit zeggen. Later. Voilà. Als jullie mij zo goed kunnen zien. Even draaien. Mijn camera blijft goed liggen. Oeh, of toch niet. Voilà. Even van rijvak veranderen. Stippellijnen. Dus ik mag veranderen. Hier opnieuw stippellijnen. Geen een volle lijn, maar stippellijnen. Ja, ja. Ik ben nu terug onderweg naar mijn thuis toe. En ik ga jullie ook later, dus ik ga jullie s'avonds aanspreken nog goed. Allee, tot straks. Yo. Wat ben ik toch moe. En het is nog heerlijk buiten. Het is nog heerlijk buiten. Laatste tijd. Ik kan nu zo'n stoeltje nemen en nog gewoon buiten zitten gaan. Oh, het is gewoon zalig buiten. Niet te koud, niet te warm. Tjus goed. En diertjes. Nachtdiertjes.